Gelukkige Hans. Naar een sprookje van de gebroeders Grimm. Goedemorgen, Lize. Goedemorgen. Goedemorgen, Kat. Goedemorgen, Hans. Heer. Dag, Hans. Goed dat je zo vroeg bent. Brekenwold klaagt over onze bestelling. De ware is gedeeltelijk verdund. Een bedorven, schrijft hij, en hij wil zijn geld terug. Wij hebben hem... Saffraan, peper, kaneel, nootmuskaat en vanille. Ja? Dat heeft hij van ons ontvangen. U hebt de waar op de woensdag voor Pasen toegestuurd. Toen de koets vertrok met de specerijen, was het nog aan het sneeuwen. Wij stonden daar bij het raam en hebben naar de kinderen gekeken. Hoe ze in de steeg dansten en probeerden om de vlokken te vangen. Het was goede waar, heer. Die kan onmogelijk in zo'n korte tijd bedorven zijn. Ja, je hebt gelijk. Maar sommige mensen spreken niet altijd de waarheid, Hans. En als zijn leugen wordt doorverteld, dan zal ik misschien nog andere klanten verliezen. Zeg hem dan dat hij de waar terug mag sturen en dat wij de aankoopprijs terugbetalen. Maar omdat er met de waar niets mis is, kan hij onmogelijk ons aanbod aannemen. En om zijn leugen te verbloemen, zal hij het nooit meer over deze zaak hebben. Wat zou ik zonder jou moeten, Hans? Vanwaar die livrei en je tas? Is er iets mis, Hans? Nee, alles is goed. Alleen... Heer, mijn tijd hier is voorbij. Ik wil graag naar huis, naar mijn moeder. Mag ik mijn loon? Heeft iemand je iets aangedaan, Hans? Nee, nee. Bevalt het je niet meer bij me? Iedere dag in uw huis was een mooie dag, heer. Een heerlijke, gelukkige dag. Maar waarom dan? Waarom wil je dan gaan? Ik heb gedroomd. Van de zee. De meeuwen hebben me geroepen. En toen ik opstond, wist ik het. Hier heb ik het gevoeld, hier op deze plek. Mijn tijd hier is voorbij. Ik wil naar huis, terug naar zee. Ik laat je niet graag gaan. Niemand hier laat je graag gaan, jongen. 7 jaar heb je mij gediend. Trouw en eerlijk. Maar als je gaan wilt, dan ben je een vrij man. Nog dukaten, nog daalders zullen jouw loon zijn. Ook geen zijde, saffraan of kaneel zal ik je geven, maar ik geef jou voor mij?
Je zal beloond worden zoals je mij gediend hebt. Die is zo groot als mijn hoofd en glanst als de zon. Dan past die goed bij jou, beste Hans. Oh, en wat is die klomp zwaar hier. Ga nu maar op weg naar huis, jongen. Het gaat je goed. En veel geluk. Dank je wel, heer. Ja, waarom zou je verder zwerven? Al het goede ligt al klaar. En niets kan jouw geluk bederven, want geluk is altijd daar. Zie je hoe de beken stromen, leeuweriken vliegen rond. Ik wil vrolijk met je zingen, nu tot aan de morgen stond. Zo, het zout moet achterin, dat wordt als laatste uitgeladen. En haal nu de wijn. De wijn, schiet op! Zout voor Meijer in Bokstehoede en 5 balen linnen voor Warmbeuken. Alleen nog de wijn voor Nijstedt. En dan wilden we nog wijn inladen voor de markt in Lauwenboer. Daar kun je de beste prijs krijgen. Hé, waar blijft die jongen nou toch? Hé, hey, luilak, waar hang je nou toch weer uit? Vader, hij doet zijn best. Bovendien is het nog vroeg genoeg. Vroeg genoeg? Tijd is geld! Goedemorgen, schone dame. Is het vandaag niet een prachtige dag? Ja hoor, werkelijk prachtig. Gewoon gemaakt om aan zee te wandelen. Aan de mooie, prachtige zee. Aan zee kan je ook prachtig handel drijven. Met huiden, katoen, linnen, barnsteen. En met specerijen. Daarin handelt mijn heer. Ik bedoel, mijn vroegere heer. Tot vanmorgen was hij mijn heer. Hij zei altijd, Hans, de zee is de grootste handelsstraat van de wereld. Maar dan zei ik, nee, voor de vis is de zee als de akker voor de boeren. En wat heeft jouw heer toen geantwoord? Hij moest lachen. En toen zei hij, elk meent zijn uil een valk te zijn. Slimme heer, die heer van jou. Mijn vroegere heer. Hij heeft net zo'n plankje als jij, schrijft alles op zodat hij niets vergeet. Maar zolang ik bij hem was, heb ik hem met het herinneren geholpen. Hij heeft het vast leuk gehad met jou. Hij wilde me niet laten gaan. Maar ik moest wel weg. De meeuwen hebben mij daaraan herinnerd. Ja, ja. De meeuwen. Uh-huh. Nu maak je een grapje, of niet? Nee. Zo. Geen grapje. Voorzichtig. Ha. Voorzichtig! Nog 3 erbij. Nog 3 erbij. Je hebt gelijk, meisje. Goedemorgen, meneer. Veel geluk op uw reis. Goedemorgen, reiziger. Jij ook veel geluk op je reis. Nou, kom mee. Zo. Ik ga er ook maar vandoor. Schone dame. Maar hoe zat het precies met die meeuwen? Die hebben mij geroepen. In mijn droom. Naar het noorden trekken de meeuwen. Naar het noorden trekt mijn hart. Vliegen samen verder, keren huiswaarts vol van smart. Is dat goud? Mijn loon. Voor 7 jaren dienst. Oh, u bent een gelukkige, rijke man. Gelukkig, zeker. Maar die goudklomp is behoorlijk zwaar. En ik weet ook nog niet wat ik ermee ga doen. Ja, maar met goud kun je alles kopen. Zijde, barnsteen, een huis, een koets, dienstbodes. Je hebt alle mogelijkheden.
Ik denk erover na. Bedankt voor je raad, schone dame. Wat draagt hij voor zwaar? Goud. Goud? Je houdt me voor de gek, mijn kind. Goud. Kijk eens rond, de wereld is een tuin met bloemen groot en klein. Ik hoef niet op geluk te wachten, want mijn leven is al fijn. Hop, hop, mijn paardje. Vooruit, vooruit. Langzamer, vader. Niet zo snel. Straks breekt er nog een wiel. Bij zich heeft moet ongeveer 20 centimeter in doorsnee zijn. Dus minstens 40 kilo. Ach, hou op. Het is geen goud. Het kan geen goud zijn. Want anders was hij zo rijk. Als je vader. Rijker dan je vader. Rijker dan iedereen in de stad. Wat is dat paardrijden toch geweldig? Je zit gewoon als op een stoel, stoot je niet aan een steen, spaart je schoenen en komt vooruit zonder het te merken. En bovendien ziet men er altijd stralend uit, als om door een ringetje te halen. En jij, reiziger, wat brengt jou hierheen? Hoe was ook alweer je naam? Mijn naam is Hans. Ah, Hans. Dat is een mooie en tevens ook eenvoudige naam. Maar goed, waarom loopt een man als jij in vredesnaam Perpedes Apostolorum? Te voet. Dat moet ik wel. Ik moet deze klomp naar huis dragen. Het is weliswaar goud, maar ik kan mijn hoofd niet eens rechtop houden. En het drukt ook op mijn schouder. Mag ik kijken? Ga uw gang. Het is goud. Het is waar. Ja, wat anders. Maar ik vind het niks met dat goud. Hier doet het pijn en mijn knieën. En ook hier onderin. Ja, ik begrijp het, beste man. Met goud heb je dat inderdaad. Het is zwaar, uiterst zwaar. U daarentegen, u moet een gelukkig man zijn. Met zo'n mooi paard. Zo snel als je daarop rijden kan. Ja. Oh, dat is toch iets totaal anders dan zo'n klomp meeslepen. Weet je wat? Wat dacht je ervan als we zouden ruilen? Ik geef jou mijn paard en jij geeft mij die klomp. Dan ben je in één klap af van al je zorgen. Nee. Ja, heel graag zelfs. Maar ik waarschuw u, u moet er wel mee slepen. Als een man een andere man in nood kan helpen, wie doet dat dan niet graag? Hm? Jouw geluk, Hans. Jouw glimlach is de mooiste beloning. Dit zijn de teugels. En als je echt hard wil gaan, hoef je alleen maar met je tong te klakken en hop hop te roepen. Dat is kinderspel. Makkelijker kan niet. Het ga je goed, Hans. En het allerbeste op je reis. Het ga je goed, meneer.
Goedemorgen. Nu heeft hij een paard. Er is hier in de wijde omtrek geen markt. Ja, misschien heeft hij dat paard wel gestolen. Dat doen namelijk sommige mensen. Nee, hij is geen dief. Het draait bij ons altijd om ons voordeel. Dan weet je het nooit. Nog een beetje lol maken, toch? Wat sneller rijden. Wat zei je ook alweer? Hop, hop. Hop, hop. Was dat de zak, paardje? Hop, hop. Ah, dat was ik vergeten. Hop, hop. Ja! Hop! Ja! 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 Zo snel loopt het niet. Paartje, hé, hey, joh, stop! Paartje, stop, zeg ik toch, help me! Stop! Ja. Ja. Help me! Paartje, blijf staan! Help. Ik zei toch stop, paartje! Paartje, ah. Ja. Is dit uw paard? Ja, helaas wel. Helaas is dat mijn paard. Helaas? Waarom helaas? Hij is op hol geslagen. Satan is het. Ja, ja, de Satan zit in hem. Maar het is zo'n mooi paard. Of is hij soms hondsdol? Hondsdol? Tuurlijk niet. Ja, er zijn destijds 5 koeien van mij aangestorven. En uw paard? Ah, nee. Hij is gezond. Monter, sterke tanden. U hebt geluk. Geluk? Het is echt geen leuk spelletje, dat rijden. Zeker niet als je op zo'n merrie zit als deze hier. Die steigert en je eraf gooit zodat je je nek kan breken. Leer rijden, dan wordt het weer leuk. Zeker. Hè? Nee, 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 nooit. Nooit klim ik meer op dat dier. Zo'n koe daarentegen, daar hou ik van. Ja, bij zo'n koe kan je met gemak achterlangs lopen en ze geeft bovendien nog melk en boter en kaas en dat elke dag. Met zo'n koe kan je een gezin voeden. Een gezin voeden? Ja, u moet een gelukkige, tevreden man zijn, boer. Tja, gelukkig. Eerst kalfde die koe niet en toen kalfde ze toch terwijl het buiten regende. Toen werd het heet en het gras verdorde en toen lag er sneeuw op de wei. Hoe moet ik dan gelukkig zijn met mijn koe? Omdat het leven met zo'n koe mooi is. Veel mooier dan met zo'n paard. Ja. Wat zou ik ervoor over hebben om zo'n koe te hebben? Als ik u dan mee zo'n groot genoegen zou kunnen doen, dan wil ik wel de koe voor het paard verruilen. Zou u dat willen? Hm. Ja, dan heel erg graag zelfs. Niets liever dan dat. Hand erop dus. Ja, reken maar. Veel geluk met mijn koe. Veel geluk met mijn paard. Hoi. Tot ziens. Heb het goed. Tot ziens, beste man. Zo, met jou heb ik nu het geluk in pacht. Kom. Lekker wat te eten. Zodat je mooi op krachten blijft. Alles staat op zijn plaats, vader. Heel goed, mijn kind.
Als de prijs gunstig is, koop ik nog zout bij het zoutmeer. En bier bij de brouwer. Rustig aan, vader. Het is veel te warm. Ach, kletskoek. Ledigheid is des duivels oorkussen. Een koe? Nu heeft hij opeens een koe? Bij hem blijft niet zoals het was. Wat kan jou die reiziger schelen? Wrijf ons paard dus droog. Doe ik, vader. En ik haal de waar. Ja, we gaan hier uitrusten. Het is al middag. Ga maar wat eten. Voor de derde keer al, reiziger. Schone dame. Is die koe van jou? Ja. Is ze niet prachtig? Maar jij reed daarvoor toch op een paard? En voor dat paard had je een goudklomp. Ja, ja. Het goud voor het paard en het paard voor de koe. Dat geloof ik niet. Dat is toch onmogelijk? Je houdt me voor de gek. Je hebt het goud ergens verstopt. Verstopt? Nee hoor. Met de koe heb je toch alles wat ik in het leven nodig heb? Wat je in het leven nodig hebt. Alles. Alleen nog een stuk brood. Maar daaraan zal het me echt niet ontbreken. Dan kan ik zo vaak ik wil boter en kaas daarbij eten. En heb ik dorst, dan melk ik de koe en drink ik melk. Wat wil je nog meer? Ja, maar een goudklomp is veel meer waard dan een paard. En een paard is veel meer waard dan een koe. Wie zegt dat? Iedereen. Ieder mens. Iedere boer, koopman, knecht of maagd. Zelfs een kind weet dat. Dus je hebt slecht geruild. Nee, ik heb goed geruild. Voor wie is goud meer waard? Voor wie is een paard meer waard? Wat heb ik eraan als iets voor anderen meer waard is? Mij moet het gelukkig maken. Waarom zou ik me ergeren, mezelf plagen met iets dat me afremt, hindert, stoort? Begrijp je? Het leven is best eenvoudig, schone dame. Maak het jezelf vooral niet te zwaar. Ik zal erover nadenken. Hoe heet je eigenlijk? Hans. Ik ben Elisabeth. Elisabeth, laten we samen vieren dat de koe en ik en dat wij elkaar ontmoet hebben. Kom. Nee, mijn vader wacht op me. Haha, de handel rust nooit. Tja, dan misschien een andere keer. Het gaat je goed. Wacht. Ik kom mee. Neem gerust, hè. Met mijn koe heb ik geen voorraad meer nodig. Mijn proviant staat buiten en loeit en eet en geeft melk. Bardien, bier voor 3 stuivers. Dat is mijn laatste geld. Dat is genoeg voor 1 beker. Dan brengt u mij een hele halve beker en voor Elisabeth ook een hele halve beker. Op mijn koe. Op alle koeien. Waarom ga je niet trouwen met die koe? Je kunt beter met een koe trouwen dan als er rund liggen in bed. Ja. Zo, nu kunnen we weer verder gaan. Elisabeth? Elisabeth! Thank you.
jou? Bij de zee. In mijn dorp? Ja. Mijn moeder wacht daar. Je moeder? Ja. Wat fijn. Ik heb geen moeder meer. Ah, naar voor je. 7 jaar geleden stuurden ze me weg. Nu is de tijd gekomen om haar weer te zien. Heeft ze jou weggestuurd? Na de grote storm. Vader kwam niet terug. Hij is op zee gebleven. Hij was visser. Hij hield van vissen. En jouw moeder wilde niet dat jij ook visser zou worden. Omdat ze bezorgd om je was. Ik heb nog nooit de zee gezien. Het is de mooiste plek van de hele wereld. Je kunt er zo ver kijken. Over het water, de golven. Die soms helder zijn en soms donker. Blauw en grauw, groen. Oneindig ver tot daar waar de horizon zich kromt. En dan is er alleen nog maar de hemel en de wind. Dan ben je de meest vrije en gelukkige mens op de wereld. Dat klinkt echt zo fantastisch. Misschien kan ik jullie daar opzoeken. Bij de zee. Jou en je moeder. Elisabeth! Ik heb je overal gezocht! Vader, mag ik u aan Hans voorstellen? Goeiedag, heer. Oh, goeiedag. We hebben elkaar vandaag toch alles ontmoet? Mm-hmm. Kom mee, Elisabeth, we moeten verder. Ik vond het echt heel fijn om met jou te praten en ook het dansen vond ik erg leuk. Dat was... Wacht. Voor jou. Een cadeau. Elisabeth, kom je nu? Tot ziens, Hans. Maar dat is wel te verhelpen. Ik kan mijn koe melken en mijn dorst lessen. Kom.
Ja. Is de muts nu nog niet vol? Strol, strip, strap. Melk moet in de kap. Hé, ik heb dorst. Strip, strap, strol. Is de muts nu nog niet vol? Mijn tong plakt aan mijn gehemelte, daarom melk ik je, begrijp je? Of je het nu begrijpt of niet, ik ga door met melken. Wat zijn dat voor streken? Wat is er met u gebeurd, beste man? Hier. Hier, drink. Ja, ja. Drink eerst maar eens en kom een beetje bij. Zo. Bent u door rovers aangevallen? Rovers? Dacht het niet. Het was de koe. De koe in hoogstijgen persoon. Toen ik haar wilde melken, heeft dat beest me getrapt. De koe? Die koe heeft u geschopt? Ja, ze wil geen melk geven. Ja, ja. Ja, het is ook wel een heel oud dier. Alleen nog geschikt voor de ploeg of de slacht. Ach. Wie had dat gedacht? Maar ik hou niet zo erg van rundvlees. Huh? Het is me niet sappig genoeg. Zo'n varken daarentegen. Ja, dat smaakt anders. En dan nog die worsten. Bloedworst, spek en ham, carbonade, zuur vlees. En een rundstoofpot. Dat is toch ook lekker? Goed lang gestoofd. Met wortels, celery. Ja, als u dat lekker vindt, prima. Maar wat zo'n varken allemaal te bieden heeft... Varkensbuik met venkel als groente, varkensschouder met bonen en kool, varkenskoteletjes, gegrilde varkensfilet. Ja, ja, reiziger. Ik begrijp wat je wilt. Om je plezier te doen, wil ik ruilen. Ik wil je dat varken voor de koe geven. En die wagen krijg je er dan nog bij. Ja, afgesproken. Afgesproken. Mogen God u belonen voor uw goedheid. Kom maar. Veel geluk. Nu heb ik zowaar een varken gekregen. Eigenlijk is het leven best eenvoudig. Ha, voor eenvoudige lui misschien wel, maar meisje, als je iets bereiken wil, dan is het niet bepaald eenvoudig. Je moet je inspannen, vechten. Anders gaat het niet. Heeft u ooit de zee gezien? De zee? Hoe kom je daar nog bij? Aan zee valt toch niks te verdienen? Het gaat ook alles goed met mij. Als mij iets vervelends overkomt, dan wordt het meteen weer goed gemaakt.
Kijk eens rond de wereld in zijn tuin met bloemen groot en klein. Hoef niet op geluk te wachten, want mijn leven is al fijn. Rustig, warmbakkertje, ik heb alles onder controle! Zie je, varkentje. Alles onder controle. Hey, reiziger! Wacht even. Zullen we samen een stukje lopen en wat praten? Ja, graag. Dit is niet te geloven. Het is werkelijk schaamteloos. Onbegrijpelijk. Jij wilt misbruik maken van mijn ellende, hè? Maar ik heb helemaal geen ellende. En ik ben zeker niet op jou aangewezen. 10 daalders. Nog maar een half jaar geleden heb ik een wiel laten maken en maar 5 daalders betaald. 5! De helft! De prijzen zijn gestegen. Als ik te duur voor ben, ga dan weg. Zoek maar een andere wagenmaker die u verder helpt. Ik denk dat u onze man bent. Mijn vader wil zaken doen met u en met niemand anders. En ook ik zou blij zijn als u en wij er samen uitkomen. Ja, aan mij zal dat echt niet liggen. Laten we dan nog even met elkaar praten. Misschien heeft u hier en daar toch nog wat speelruimte. Kunnen we een compromis sluiten? Begrijpt u? 3 daalders! 3 daalders, mijn kind! Door jouw aderen stroomt werkelijk het bloed van een handelaar. Ik ben trots op je en gelukkig. Vanwege 3 daalders? Vanwege 3 daalders. Want met deze 3 daalders koop ik iets, dan verkoop ik het weer en maak ik ook nog eens winst. 5 daalders, 6 daalders en met die 6 daalders... Dan... Ik heb het begrepen, vader. Het is niet zo moeilijk te begrijpen. Je hebt het niet alleen begrepen, mijn kind. Je hebt het in je. Die passie van de handelaar. Die nooit ophouden kan. Nimmer ophouden kan met handelen. Dat heb je net bewezen. Ja, het handelen heb ik van u geleerd. Maar... Ik ga een stukje wandelen. Wat valt er hier te wandelen? We hebben toch tijd? En ik heb er zin in. Maar lust is de vijand van de plicht. Een mooi varkentje heb je daar. Jong, gezond, roze. Om jaloers op te zijn. Absoluut. Ik heb zoveel geluk gehad onderweg. Vooral omdat ik dit varkentje heb mogen ruilen voor een koe. Beter had het niet kunnen worden. Ja, inderdaad. Je hebt steeds een goede ruil kunnen maken. Ja. Het geluk heeft het goede met me voor. Ja, wie kan dat van zichzelf zeggen? Ik heb altijd pech gehad, moet je weten. Mijn vader sloeg mij en heeft me weggejaagd. Mijn vrouw heeft me bedrogen en mijn kinderen kennen mijn naam niet. Ik heb geen huis, geen bed en mijn deken is 's nachts de blote hemel. Ja, maar dat heeft misschien ook wel weer zijn schoonheid. Ach ja. Alles wat ik nu nog bezit is deze gans. Zij is het enige wezen op deze wereld dat mij mag. En ze is ook lekker zwaar. Hier, voel maar eens. Is ze zwaar? Of is ze zwaar? Zwaar, hè? Ja, ze is vast geweldig zwaar. Maar dat zie ik zo ook wel. En ze is ook 8 weken lang vet gemest. Wie straks in zo'n stuk vlees bijt, die moet het vet uit zijn mondhoeken vegen. Ze is zo mals, je hoeft er niet eens op te kouwen. Ik breng haar naar een doopfeest. Ja. Ze is goed op gewicht. Ze is zwaar. Ja, ja. Maar mijn varken is ook niet slecht. Ja, het is ook zwaar, inderdaad. Maar luister. Met jouw varken kan wel eens wat aan de hand zijn. In het dorp waar ik net vandaan kom, is er een gestolen uit de stal van de burgemeester. Ik ben bang... Ja, ik ben bang dat jij nog net dat varken in je kar hebt. Mijn varken gestolen? Dat geloof ik niet. Je bent bedrogen door een dief. Je hebt hem je koe gegeven voor deze gestolen buit. Ze hebben mensen erop uitgestuurd en het zou niet best zijn als ze jou met dit varken betrapte. Als het meevalt, word je in de cel gesmeten. In de cel? Nee, dat kan niet. Ik moet naar huis. Ach, wat een mooie namiddag is het. De lucht, de zon, die open blote hemel. Hoe zouden de mensen in de cel zich nu voelen?
Oh, help me toch alsjeblieft. Jij bent hier veel beter bekend. Neem mijn varken en geef mij jouw kans. Dan moet ik wel iets op het spel zetten. Maar ik wil ook niet dat je door mijn schuld in de moeilijkheden komt. Veel geluk. Pas goed op jezelf. Ja, dank je. Het scheelde niet veel. Goedendag. Wie ben jij? Hey, kom toch bij ons. We vieren de geboorte van mijn kind. Kom. Als ik er zo over nadenk, heb ik toch nog voordeel met die ruil van jou gehad. Al dat goede vlees. En dan ook nog eens die hoeveelheid vet die op zal leveren. Daar kan ik 3 maanden ganzenvet van eten. En tot slot die veren. Die mooie witte veren. Die zal ik in mijn kussen stoppen en daarop zal ik dan heerlijk in slaap vallen. Wat zal mijn moeder blij met jou zijn. We zijn er bijna. Ik kan de zee al ruiken. Ik slijp de scharen en draai gezind. Hang mijn manteltje in de wind. Ik slijp de scharen en draai gezind. Hang mijn manteltje in de wind. Het gaat goed met u. Dat u zo vrolijk aan het werk bent. Een eerlijk ambacht heeft een gulden bodem. Een echte scharen sliep is een man die steeds als hij zijn hand in zijn zak stopt geld daarin vindt. Maar waar heeft u die mooie gans gekocht? Die heb ik niet gekocht, maar geruild voor mijn varken. Die gans? Voor een varken? En dat varken, waar heeft u dat gekocht? Dat heb ik voor een koe geruild. En die koe? Die heb ik voor een paard geruild. En dat paard? Heb ik geruild voor een goudklomp zo groot als mijn hoofd. En dat goud? Ah, dat was mijn loon voor 7 jaar dienst. Dan heeft u uw zaken steeds goed voor elkaar gehad. Als u het zover kan brengen dat uw geld in uw zak hoort rinkelen als u opstaat, dan hebt u het echt gemaakt. Hoe moet ik dat aanpakken? Vertel het mij, beste man. Ja, u moet gewoon scharensliep worden zoals ik. En dan zult u altijd tevreden zijn. Kijk, de zon is voor u, de maan is uw lantaarn en de sterren zijn de munten die op u neerregenen. Alles is licht en geluk. Geluk en licht. Zorgen ken je daar niet meer. Dat klinkt echt geweldig. Ja, ja. Het enige wat je nodig hebt is een wetsteen. Nou, als je wilt zal ik je helpen een goede scharensliep te worden. Dat is heel aardig van u en nobel. Maar hoe kom ik aan een wetsteen? Een wetsteen? Een wetsteen wil hij, de jonge reiziger. Hij heeft het leven nog voor zich en hij weet het niet. Hier heb ik hem. Wacht even, heb ik hem. Ah, hier ligt hij. Hij is wel een beetje beschadigd. Maar dan hoef je ook alleen maar je gans aan me te geven. Wil je dat? Hoe kunt u dat nog vragen? Ik zal de gelukkigste man op aarde zijn. Ja. Dan heb ik steeds, als ik in mijn zak vol geld, waar moet ik me nog zorgen om maken? Zo is het, zo is het. En hier heb je nog een flinke steen erbij. Waar je goed mee kunt slaan. Daar kun je oude spijkers mee recht slaan. Neem mee en wees er zuinig op, ja? Dank u wel. U ook. Thank you.
Dank u. Dit smaakt naar azijn. Sorry, jonge dame. Dan is hij zuur geworden. Hij stond zeker te lang open. Heeft u dan geen andere wijn? In het hele dorp geen enkele fles, laat staan een heel vat. Dat is het probleem, hè? Misschien kan ik u helpen. Wil je altijd verder zwerven, al het goede ligt al klaar. Niets kan jouw geluk bederven, want geluk is altijd daar. Ben je eindelijk? Gaat het niet goed met u? Jawel, jawel. Het gaat goed. Ik ben gewoon opeens een klein beetje misselijk en duizelig. Ik ben gewoon wat moe. Maar nu gaat het wel weer. Ja, waarom duurt het zo lang? We moeten verder. Misschien is het wel goed dat ons wiel gebroken is. Een geluk bij een ongeluk. Geluk bij een ongeluk. Wij zitten hier vast terwijl die ezel ons wiel niet snel genoeg repareert. Dat kun je toch moeilijk geluk noemen? Laat u eens verrassen. Elisabeth, waar ga je naartoe? Ah, daar bent u weer. Wie vandaan? Uit de zuidelijke wijnstreken. Het rode goud. Iets beters zult u nergens vinden. En wat kost dat rode goud? Ik zal meer van je kopen als je een gunstige prijs vraagt. Ik heb 5 vaten. 5 vaten? Dat zijn... Dat is 5 × 175 liter. Dat is 875 liter. Zeg maar 850. Dat is meteen mijn eerste korting. En 850 liter kost? Wij berekenen normaal per vat 20 gulden. Bij een koers van 60 kreutzer voor 1 gulden of 90 kreutzer voor een daalder is dat iets meer dan 13 daalders per vat. Dus alles bij elkaar 65 daalders. Maar u krijgt nog een korting van mij. 90 gulden of 60 daalders. Nog een korting? Dat is erg gul voor u. Afgesproken. Stuurt u maar iemand naar de wagenmaker. Daar staat de wijn. De zaak is beklonken. Ja. Jongen! Ziet u? Alle 5 vaten. En dit is veel meer dan we op de markt in Lauwenburg zouden krijgen. Oh. Werkelijk, mijn dochter. Dan redden we het misschien vandaag nog naar Boxtehoede. Kom. Nee, wacht. Dit is mijn vader. Welkom. Vier feest met ons. Het spijt ons. De tijd dringt. We zijn op reis om zaken te doen. Ja. Dit engeltje heb ik ooit zelf gemaakt. Het zal je kind beschermen en hem geluk brengen. Dank je. Vier nu alsjeblieft feest met ons. 1 drankje, beste man. Goed, vooruit dan. Gaat u zitten. Alsjeblieft, neem. Kom, vader, we gaan dansen. Oh, kom, 1 dansje maar. Thank you.
fijn zou het zijn als ik nu deze last niet meer zou hoeven dragen. Ja, dat was mooi. Maar nu gaan we weer verder. We zijn er lang genoeg opgehouden. Als we opschieten, zijn we nog voor middernacht bij Meijer in Boksehoede. En als we niet opschieten en iets heel anders gaan doen? We hebben de wijn voor de markt hier al verkocht. En dat was een goede handel, toch? Ja, dat was een goede handel. Maar waarom wil je niet verder naar Boksehoede? Ik heb de zee nog nooit gezien. En u bent er ook nog nooit geweest. Wij hebben beide de zee nog nooit gezien. De zee, de zee. Wat moeten we bij de zee? Waarom heb je het daar toch steeds over? Ik wil zien of het echt zo mooi is aan zee. Zoals ik gehoord heb. Zo vrij. En zo wijd. Mooi, vrij, wijd. Ach, dat is toch al ons. Kom, vader, we doen het gewoon. Laten we samen tenminste één keer naar de zee gaan. Zijn ze weg? Weg? Ik heb niets meer. Niets? Ik ben vrij. Ik ben vrij! Dank u, God. Dank u. Dat u mij ook deze genade geschonken heeft. En mij op zo'n goede manier en zonder dat ik me verwijt hoef te maken van die steen bevrijd hebt. Een gelukkiger mens dan ik is er niet onder deze zon. Thank you.
Elisabeth! Elisabeth! De zee is echt zo mooi als je hebt gezegd. Kijk daar verderop, woont mijn moeder. En dat is de boot van mijn vader. Wat een geluk. Dat kan je voor geld of goud nooit kopen. En weet je wat het beste van alles is? Dat ik mijn geluk kan delen met jou. Kom.